New Mexico in de Verenigde Staten. Een stad met benam dit soort van landschap. Woestijn. En daar luidt de basis Holmen. Het opleidingsplak voor de MQ-9 Reaper bemannings. Ik ben de overste Boudewijn Rodolf. Ik ben de commandant van 306-squadron van de vliegbasis Leeuwarden. En dat is het squadron waar straks 4 MQ-9 Reapers geplaatst gaan worden op de vliegbasis Leeuwarden. U zit er niet in? Nee, dat klopt. Ik vlieg hem vanuit het grondstation. Dus ik zit niet fysiek in het toestel. Ik ben sensoroperator in opleiding hier op Holloman Air Force Base. Dit is dus de MQ-9 Reaper. Ja, dit is het toestel waarmee wij dus hier vliegen en die Nederland ook aangekocht heeft. Hieronder zie je de camera, dit is mijn domein. Dus ja, dat is wat wij vanuit de GCS bedienen. Ja, het is absoluut anders. Je zit natuurlijk niet fysiek in een vliegtuig wat beweegt, wat trilt of wat geluid maakt, maar je zit in een grondstation. Dus dat is anders. Qua mechanisch vliegen blijft het vliegen natuurlijk gewoon vliegen. Dus als ik gas geef ga ik harder, als ik gas minder geef dan ga ik zachter. En hetzelfde geldt voor de stuurknuppel, daarmee kan ik het toestel gewoon besturen. Het is een volslijnende taak van Defensie. De bemanning had ze dan exact uit bestaande lofmachters. Ze haast alle hier een oren achtergrond. Ja, ik kom uit een hele andere hoek. Ik was F-16 gereedsteller. En ja, dit is eigenlijk ja, een heel nieuw platform voor Defensie. En ik heb gesolliciteerd en ja, ik ben dus aangenomen om sensoroperator te gaan worden. Ja. Dus nou goed, je ziet hij kan nu inzoomen, dus wij vliegen nu op 6 kilometer hoogte. En de afstand die we hebben is naar het doel waar hij nu kijkt is ongeveer 8 kilometer. Ja, het uitdagende is dat je samen met je piloot heel nauw moet samenwerken om zo goed mogelijk de beelden te kunnen gaan maken. Dus we krijgen van tevoren een briefing en we krijgen een tasking mee. En daarmee gaan we samen aan het werk om dat zo goed mogelijk uit te kunnen voeren. Het lijkt zo makkelijk. Ja, het lijkt heel makkelijk, maar het is nog best wel lastig. Het vliegtuig beweegt natuurlijk, op de grond gebeurt er een hoop. Het is vrij lastig. Het is echt wel een proces waar je doorheen moet om te leren van hey, hoe kan ik zo goed mogelijk mijn sensoren op de target of op de tasking te houden terwijl het vliegtuig rondvliegt. Bij Defensie ben ze wie is maar de tas stellen. Het is een peer extra eigen die zorgt voor extra veiligheid op de groen. Heel belangrijk. Belangrijk omdat het gaat over wat zo mooi in het Engels heet situational awareness. Hoe bouw je zeg maar, het beeld op van het slagveld? Hoe zorg je ervoor dat je maximaal alle informatie die beschikbaar is eigenlijk bij de commandant krijgt? En dat kan via de MQ-9, de Reaper. Jonker de piloot en de sensor operator binnen er nog tal van orenmeesters om het werk op de achtergrond. Dan gaat het om analisten. En die binnen al een skoft om het werk op de vliegbasis Leeuwarden. Op Leeuwarden zitten op dit moment inlichtingsspecialisten en beeldanalisten. En die zijn nu al bezig met het analyseren van videobeelden en inlichtingen van onbemande vliegtuigen. En dat doen ze voor de coalitie in de strijd tegen ISIS. Nederland broekt de tastel alleen voor het samelen van inlichtingen en het in de gaten houden van de vijanden. Ja, die camera's zijn heel goed. Ja. Kun je een muis zien lopen? Nou, een muis zien lopen, dat weet ik niet. Het hangt natuurlijk ook van heel veel factoren af. Hè. Hoe is het weer? Is er turbulentie? Waar ben ik naar aan het kijken? Dat hangt van heel veel factoren af, maar je kan heel goed kijken.